Soap story, lach en huil story, list, liefde en bedrog, alles komt voorbij. Soap story, lief en leed story, want elke week opnieuw zijn wij van de partij. Het leven is te kort voor te veel zorgen, zorg voor jezelf en doe er niet aan mee. Soap story, haat en nijd story, zie vreugde en verdriet, geniet van PBT. Oh, het was maar een droom. Oh, ik trek het niet langer hoor, jongens. Oh, ik kan hier toch niet meer doorgaan zo. Ik kan het allemaal niet meer plannen. Valerio, Oliver, Aaron. Oh jongens, wat doe ik toch allemaal verkeerd? Zeg er eens wat van, en jou heb ik toch op niks. Oh. Hé, hey, Jeroen, lang niet gezien. Hoe is het dan met u? Wilma? Ja, geet maar goed. Maar ik zit er gewoon alleen maar bij die noten. Maar weet, die moet gewoon samen met wat leuks gaan doen. Ik ga het gewoon meer naar het bulken. Oh, maar dan moet je met mijn noten overleggen. Nou, ik denk niet dat je hoeft te overleggen, Jeroen. Ik denk dat je het antwoord al lang weet. Ik ga altijd overleggen met die noot. Het is gewoon een keer tijd dat je gewoon ook een keer met mij met gaat. Gewoon eens een keer weer de bloemetjes buiten zetten. Gewoon, ik ga het gewoon zaterdag gewoon met mij met naar het bulken, begrepen? Oké. Ja, jij hier ook werken, boerderij. Ik heb zometeen een date. Oh, echt? Oh, ja. Ja, ik kom. Gezellig. Ja, ik was nog een vriendje. Ik ook. Hé, hey, joh. Hey, zijn jullie ook al? Gezellig. Hoi. Ja, hoi. Hoe is het met jou? Ja, goed. Met jullie ook alles goed? Het is een tijdje geleden, hè? Zeker. Wat is shock, feest dat? Ja, die GG. Ja, precies. Maar wat doen jullie dan eigenlijk? Ja. Ik wacht op mijn vriendjes. Ja, hij niet. Ik was ook nog twee vriendjes. En jij? Ik ook. Ja, ik ook. Wat ook een beetje. Dat is toevallig. Nou ja, goed. Alle drie bij de kinderboerderij. Ja, dat vind ik dan wel heel stom toevallig inderdaad. Ja, dat is drie bij de kinderboerderij. Dan staan we zo'n geit in je handen. Ja, precies. Zo Wilma, gaan we lekker met z'n tweeën naar Broek, hè? Oh, niet hè? Oh, wat lang geleden, hè? Ja, dat is hartstikke lang geleden. Maar weet je wat ook lang geleden is? Dat hij gewoon elke week aan je kwam. Nog, je was nog geen half uur binnen of je was op Brommers aan het kieken. Oh, mijn schieten was mooi, hè? Ja. Oh, mooie tijd. Was ja, maar nu heb ik niets noot is kattenboot. Nu een noot, ja. Noot is kattenboot. Ja, en noot is natuurlijk alles, of niet? Ja. Ja. En wat dacht je van dat toontje van hoe dan? Ja, die zit in mijn hart. Dat toontje zit in uw hart? Ja. Ja, weet wel hoe hoog dat gras tegenwoordig staat daar. Ik ben eens weer zo kiek. Het staat gewoon zo hoog. Ja, dat is wel verveeld. Dat is verveeld, ja. Maar het is alleen maar noot. Maar je moet niet zo onder de duim. Lezen. Dat moet je gewoon niet doen. Oh schat, kom eens boven die duim. Ik mis onze vriendschap. We zijn wel samen tuinieren. We zouden nog de springhanen bestuderen. Kiek. Ik wacht op een afspraakje. Oh jongens, dit wordt me allemaal te veel. Jullie hebben gelijk. Ik moet weer meer onder de mensen komen. Ja. Ik moet eerst weer over nadenken in de toiletten hoor. Geen rare gedachten meer doen. Och, wat een herel. Ik kan spannend dat je niks doen. Och. Butler, Roosje! Ik wil nu Roosje, schiet eens op! He? Ik heb niet de hele dag de tijd. Oh ja, dat heb ik wel, want ik heb alle tijd van de wereld. Hé, maar wat hij net vertelde over Jeroen, hè? Dat is zo waar als een koe. Schat, je hebt helemaal gelijk. Maar wat doen we eraan? Ja, het is alleen nog maar nood. Wat de klok draait. Ja, dat weet ik wel, weet je wel. Ja. Het is echt, ja, schat, ik weet het niet. Doe er daar wat aan! Ja, ik word hier toch te oud voor. Oh my god. Te oud? Te oud, ja. Ik kan dat niet doen. Ik ben niet zo direct. Nee, maar ik, als zus zijn. Als ik dat tegen hem zeg, dan maakt hij helemaal kast geen indruk. Het leven is een feest. Hallo. Dat maakt wel indruk. Doe even vrolijk. Glazenbol, doe het zelf. Hé, hey, er is een stukje piano voor me. Kom op. Ik heb dit in niet voor niks hier staan, achter de piano. Ik wil zeker de symfonie van Bach horen. Ja, hup. Klap open, klappen op die piano toetsen. 1, 2 en go! Eerst werken, dan eten. Klaasje Bol. Ja, nee, hoe waar, daar was ik dus geweest.
Die ging op vakantie, ging ze weg, ze heeft geen tijd, ze ging verhuizen, smoesje, smoesje, smoesje. Maar goed, ze zegt, je kan het best zelf doen. Tegenwoordig hebben ze een glazen bol op elektriciteit. Tadaa, geweldig. Oké, glazen bol. Ik wil naar huis. Oh, Kevin, ik ben zielig. Ik heb maar één arm. Wat moet ik nou doen? Zuster! Zuster! It's a beautiful day. Ja? Ik wil op een knopje drukken, maar die zit links van mij en dan kom ik niet meer bij. Ja, dan moet je schreeuwen. Ja, dat heb ik net gedaan. Maar vertel. Ik wil eigenlijk naar huis, ik wil naar Goeree. Ik wil verhaal halen. Ik wil de waarheid. Oh, is het geen plaatje Pepsi Mix in de glazen bol? Ik wil de waarheid. Laat mij zien wie allemaal Kevin voor het laatst heeft gezien. Laat het zien, laat de waarheid maar zien. Boe, Kevin! Goeree! Kom ik thuis en hoe krijg je een arm terug? Nou, in ieder geval kun je niet autorijden op dit moment. Oh. Maar, ik heb goed nieuws. We hebben een prothese aan voor u. Oh, wat goed, wat fijn. En als u nu ja zegt, krijgt u 2 voor de prijs van 1. Ja. Ja, dus als het ene nog kapot is, versleten. Of u kunt voor uw vriendje gebruiken. Wanneer heeft u een vriendje? Nee. Dat is een beetje heel lang. Ja. Echt vervelend. Waar gaat die portrice aan mijn plaats nou? Ja, op uw arm. Oh. Nou. Het ja of nee? Dat is best logisch. Ja of nee? Ja. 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 Ik hoop op deze arm. Nou, dan haal ik hem nu voor u dan. Niks op vergoed trouwens, als ik vergeten te zeggen. Nou, dan snap ik toch niks verzekeringen. Oh, mijn zuster heeft Kevin voor het laatst gezien. Maar Goeree ook. Op de brug. Maar Goeree heeft gezegd dat hij Kevin niet had gezien. Goeree ligt of Leonie ligt. Ik moet het uitzoeken. Lekker weertje, hè? Ja, het is een behoorlijk warm voor Tiffany, ja. Ja, en het leven is een feest, zeg ik altijd maar. Ja, ik kreeg het er ook wel behoorlijk warm van. Mevrouw, ik denk dat u een beetje verkeerd bezig bent. Ik snap dat u mij aantrekkelijk vindt, dat kan. Ik ben woest aantrekkelijk. Ja, maar ik ben hetero. Hetero? Ja. Dan zul je misschien afvragen, wat doet ze in het bulken? Ja. Ja, nou, ik was eigenaresse hier, met mijn geheugen kwijtgeraakt en opgevangen door de homo's. Ja, dan kom je in het bulken. Daarom is deze hetero-vrouw vaak in het bulken. Weet je wat? Ik heb een idee. Nou? Heeft vrijdag wat te doen? Moet ik even aan mijn agenda kijken? Wie gaat vrijdag? Hij kunt hè? We gaan die vrijdag gewoon in behoorlijke bloemetjes bij ons hebben. Gewoon vriendschappelijk afspraak? Gewoon vriendschappelijk. Nee, oké, dat is goed. Ja. Ja, lijkt me gezellig. Ja, gaan we doen. Proost. Proost. Oh, schat, wat ben je toch gaan doen? Ik ben aan de mensen afmaken. Schat. Ciao, Roberto. Alles goed? Francesco, wat brengt jou hier, schat? Ja, ik heb haast. Johan die staat beneden te wachten in die auto. Ik moet de jongen terugbrengen, hè? Oh, nu al? Ja, zijn moeder wacht op hem. Kom, ik heb haast. Is alles goed gegaan met hem? Heeft hij goed geluisterd? Ja, Bobby, jij moet gaan. Kom, haast. Johan heeft geen zin in wachten, hè? Kom op. Sorry. Hij komt zo. Even. Ja. Ik mag beuken, want dat duurt al wat net te lang met de kinderen. Je bent gek. Ik ben Aaron. Hij was vrij, zei hij tegen mij. Hij en ik, wij dus allebei. Maar onze liefde is nog pril. Dus je snapt dat hij heel vaak wil. Wij worden later samen oud. Wij zijn straks in het wit getrouwd. Ik ben Jane, hij is mijn Tarzan. Hij is mijn ideale man. Heel indrukwekkend, leuk voor jou. Klinkt heel gezellig. Super! Wauw! Olivier Larmour Dion Lodewijks. Maar noem mij maar gewoon Oliver. Ik was altijd een hetero gast. Maar hij zag mij en haalde mij toen uit de kast. Nu wil ik nooit meer een meid. Ik kies bewust voor homoseksualiteit. Heel indrukwekkend, leuk voor jou. Klinkt heel gezellig. Valerio!
Ik ben de teller jaren kwijt, vriendjes had ik toen bij de vleet. Maar deze die ik nu heb, hij is lekker, hij is bloedje heet. Ik was danser, ik was drag queen, ik was toen nog 17. Veel kroegen, discotheken heb ik toen ook al gezien. Heel indrukwekkend leuk voor. En ik heb alles geprobeerd, gebruikt, geslikt, geïnhaleerd. Ik sloeg waardoor het ging verkeerd, maar heb ervan geleerd. En ik ben op het rechte pad, al dat geslet ben ik nu zat. Dus alleen voor mijn lieve vriendje ga ik nu nog plat. Hij was vrij, zei hij tegen mij. Ik hij was en ik bij dus allebei. Ik ben het al jaren kwijt, dat ik van bij de vlieg. Hij is mijn ideale. Hij gaat lekker, hij moet je. Hij is mijn ideale. Dank u! Hoppakee! Hij is mijn ideale man. Heel indrukwekkend, leuk voor jou. Klinkt heel gezellig. Tos! Oh mijn god, ik geloof dat ik een probleempje heb!